Goedemorgen allemaal. Het is echt morgen. Ik heb heel het weekend gewerkt. Druk geweest. Veel uren gemaakt. Ik ga even wandelen naar de winkel. Ik denk, ik moet even snel een kort videootje zetten. En zo ben ik gewoon even een beetje... Ja, een beetje klaar mee, zeg maar. Dus even een stapje terug. Dus even afwachten. Totdat er daadwerkelijk iets gebeurt waardoor mensen echt een beetje gaan begrijpen. Dat het via de politiek en via de reguliere wegen, via het systeem, via de maffia, via de misdadigers niet gaat lukken. En zolang dat allemaal nog niet is, iedereen zit nog lekker te slaapwandelen. Stelletje slaaptabletten, zag ik voorbij komen, ik moest er zo lachen. Dan ga ik me er ook niet meer te veel in mengen, joh mensen. Het heeft toch totaal geen nut. Mensen vinden het gewoon lekker. Gewoon heerlijk lekker om een macht boven hun te hebben. Om vertrouwen in iets toxisch te hebben. En mensen genieten er gewoon van. Je kent, weet je. En dan heb je nog al die mensen die zeiken. Die zeggen, ja, je moet het niet zo negatief doen. Je moet het zo aardig zijn voor elkaar, hè. Want ja, weet je, je kan alleen maar verbinding vinden door in elkaars reet te zitten. Ja, ik word er gewoon moedeloos van, mensen. Ik word er... Ja, denk van, joh, weet je, ik krijg het gewoon met de tering, man. We staan allemaal voor vrijheid. Maar ik heb nog nooit gehad dat ik zoveel regels kreeg opgelegd van andere mensen wat ik wel en niet mocht doen als in deze tijd. Man. We laten ons echt besodemieteren. Ik zweer het, we laten ons echt besodemieteren. Dan heb je die New Cage gebeuren, hè? Met alle liefde en licht mensen, hè? Waar je niks van mag zeggen, waar je geen grapjes van kan maken. Het is gewoon... Ja, even niet de tijd, denk ik, voor mij om hierin te mixen, gewoon, hè. Dus mensen, blijf vooral gewoon lekker vertrouwen in de macht boven je. Hè? Blijf geloven dat er een beetje corruptie is, of dat het een beetje slecht is, hè. Hou lekker hoop, joh. Hoop dat het allemaal goed komt via de politiek, via het systeem, hè. Hou maar hoop dat de maffia ineens denkt van, oh, we stoppen met maffia te zijn. We gaan nu weer eens lief zijn voor die mensen. Hé? Hey? Ja, en iedereen mag doen wat hij zelf wil, hè. Ik wil niemand de vrijheid ontnemen om andere keuzes te maken als een ander. Of, ik hoef niemand de kans te ontnemen of de vrijheid te ontnemen om gewoon... op zijn rugje te liggen en gewoon lekker de macht boven hem te erkennen. En dan moet iedereen zelf weten, snap je? Als er nog zoveel mensen zijn die eigenlijk hoe moet je het zeggen, klinkt alweer zo onaardig, maar eigenlijk zo slap zijn. En wat mensen, als je constant maar vertrouwen blijft houden in iets wat jou altijd besodemiet, het altijd blijft naaien, heb je gewoon last van de Stockholm-syndroom. Ik weet niet voor jullie. Snap je? Dus. En we rennen gewoon in cirkeltjes. We rennen gewoon allemaal in cirkeltjes. En daar heb ik gewoon helemaal geen zin meer in, mensen. Daar heb ik gewoon helemaal geen zin meer in, weet je? Om elke week te laten vertellen wat ik wel en niet moet doen. En dat ik tegen verbinding ben. En dat ik voor tweedeling zorg. Flik het toch op, man. Dat doen jullie allemaal zelf. Ja, jullie kunnen niks hebben. Jullie staan voor vrijheid, maar gunnen een ander de vrijheid niet. We zijn niet goed wijs, man. Nee, man, dus ik word er gewoon veel te moe van. En ik zou ook niet weten wat ik dan in deze tijd aan kan bijdragen, weet je wel. Behalve dat ik er gewoon gefrustreerd van raak en simpel van word zelf. Dus, ik zal af en toe nog wel eens even een videootje maken, maar... Ik ga me er niet meer helemaal... Ik ga genieten van de lente, mensen. Hè? Ik ga binnenkort lekker met mijn zoontje. Ga ik naar een hotel. Ga ik met mijn zoontje naar een hotel. Gaan we naar de dierentuin en zo. En, mijn dochter die krijgt een verlaat verjaardagscadeautje. Die gaat naar Polen met de moeder.
En de komende maanden kennen we nog wat, mensen. Hè? De komende maanden kennen we nog wat. Het gaat niet lang meer duren, dus wij gaan er gewoon nog even van genieten. Hè? Hier zo. En dus ja, goed mensen, dat wilde ik gewoon even kwijt. Onthouden, hè? Er is gewoon geen macht boven ons, mensen. Er is geen fucking macht boven ons. Alleen de macht die we zelf de handen geven. Als je er een scheid aan hebt, ja dan... Tuurlijk, dan gaan ze je nog steeds proberen te naaien. Moet je nog steeds belasting betalen. Maar het gaat om dat we de scheid dan hebben. Maar dat werkelijke scheid, dat we het echt niet meer erkennen gewoon. Maar ja, dat is me na deze verkiezingen zo duidelijk geworden. Dat dat nog zo ver weg is. Ja, dat ik mijn kruid nog eventjes ga bewaren, mensen. Ik wens jullie een hele fijne dag.